dan ging je het eerst in Johannesburg in zien hoe het daar aan het hier. Ja, even een visumregeling voor Mozambique. Ja. We zitten hier in een Porsche wijk in Johannesburg. Het is hier echt gewoon duur. High society, terrasjes, barren, dure winkels en zo. Het is hier echt mooi sterk in het afsluiten om het zeg maar, voor het normale publiek. Als je direct buiten het stek komt, dan is het echt één dikke bende, gat in het dik en echt rommel, soortje. The thing is now we're still just like not clear how we're gonna make it up to Malawi in a normal way because we have so much luggage. So when we take this bus, it's only like we have a maximum of 20 kilos. So then it's like you'll have to put the rest on your lap. Yeah, would that Stack be? it up. So we think we're gonna get a lot of hassle, and I think to get the visa of Mozambique, it's gonna take us 2 days. Like you apply tomorrow, then you can get it the day after. Welkom in Hambane. We zitten hier nu in Mozambique, in Hambane, vlakbij het plaatsje Tofu. Hebben gewoon een dag lang in een minibus gezeten. Hoe vond jij dat? De minibussen hier, het is hetzelfde als een busje dat wij kennen waar 9 personen in kunnen, maar hier worden er 22 mensen in gepropt. En daar moet je dan met bagage en alles in zitten. Het stinkt, het zweet, de ramen gaan dicht. 22 man in zo'n busje. Kun je je dit voorstellen? De afgelopen 14 uur is het was al gebeurd. En werd er morgen nog hoe leeft ik. En morgen weer. Maar dan 22 uur. Maar we moeten toch naar Malawi komen, jongens. Binnen eindelijk het voen. Ondertussen hebben we ook iemand ontmoet die het dus heel volgehouden met de nodige alcoholische versnaperingen. Maar ze is daar. U is de oudste. U is de auto. Ja, moet kijken. En het slaat nergens op. Ze is er echt. En ik ben een beetje van mijn stikko eigenlijk. Mooi hondje, ik ben wel blij om hem bij te zien. Who's the oudste? There she is! Nou, we zijn hier nou, het valt op zich al om mij, wat we zeggen nou. Kevin is degene die de motor uit elkaar hellen heeft. En nou, we hebben maar een paar dingen nodig om echt weer onderin te krijgen. En daarnaast de hele bekleding is gewoon nodig. Ja, we zijn nu 2 weken op reis en nou, ik voel me een stuk beter nou weer eindelijk in Ledong binnen. Nou, het gesleep van onze zware tassen en zo. We gaan nu even de merkhoel en dan zie je nou wat om spul, touwtjes en kabeltjes en dingetjes. Zoals je hem zegt, het gaat jullie hartstikke naar best. Vijf maandjes vol en morgen zullen we de auto repareren en dan gaan we weer onderwijs. No, 20. Wij naar Zimbabwe.